Ik heet Tula Riemersma, ik ben van Friese afkomst. Mijn vader was een Fries. Ik spreek geen Fries en ik woon hoofdzakelijk in Schotland. Friesland en Schotland hebben een enorme link. Al vanaf de handel, vanwege de handel en ook de visvangst, de haringvangst. En als je het Schots hoort in de buurt van Aberdeen, dat heet Doric, dat lijkt heel erg op Fries. Ik spreek het niet, ik kan alleen maar zeggen, besjuggewol. De Praat maar Fries taaltest. Zou dit woordjes willen raden, of misschien kent u het wel? Teepstra. Diepstra. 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 Is dat een naam? Nee, het is geen Dat is naam. een term. Het is een term. Een term? Een term, ja. Betekent het terp, of niet? Nee, het betekent geen term. Nou, dan weet ik het niet. Dat is typisch. Een apart Oh, type, een apart type. een gek persoon. Ja, een gek persoon. Ja. Het Diepstra. Oh, dat moet ik onthouden. Je bent een echte Diepstra. Ja, nou precies. Zo, kijk.